is zondag vroeg en met mijn tje nog aan mijn vuur. Word ik heel langzaam wakker van die kater die ik vuur. Ik kijk op zee en ik verschrik me van dat wier. Hoe heb ik die nu Hey jongen, wat ben je aan het doen? Ik weet het ja niet meer. Goedemorgen. Met de Riccarcolini Entertainment. Lange Kukjes ontvoerd. Nee, dat kan niet. Ja, hallo? Ja, met de lange rij. Ja. Ja, ze hebben een kuken ontvoerd. Ah, dat meent ze niet. Nee. Jawel, kom, we begonnen de dikke toe. Wat kom jij doen? Ze hebben een kuken ontvoerd. Kuken ontvoerd? Dat ken ik man. Hey, kijk maar. Maaskantje. Kuken. Dat is altijd een presentatie. Gewoon hem holen. Wat zal doen dan? Kom maar eens met me met. Geen kun van het kuken. Lui, het kuken is ontvoerd. Nu kunnen ze altijd een presentatie echt in gevaar. Als je morgen zuur, laat eens alsjeblieft gaan weten. Wil je wat drinken? Dat van een kuken. Aflopen jongens. Twee godverdomme een leef kuken. Wat? Kuken! Als ze dan nog eindelijk in deze niks afgestrekt dan. Lui, het kuken is weer terug.
Gelukkig, dan kunnen ze zijn albumpresentatie door gewoon. 16 maart, koffiezaal in Kulke, heel veel chique artiesten. GC welkom, gratis entree, veldbeer, volle gas! Bom, jongen! Hey!